Sinegel. En een palet. En een dubbele deurbel. Alles paletti. Ja, het is bijna weekend hè, dan moet ze dat soort grappen maken. Alles paletti. Goeiedag. Goeiedag. Nou. Ziet er niet uit, man. Nou ja, het is eigenlijk precies wat ik verwachtte wat de deur openmaakt als ik naar... Hoi, bekend gezicht. Oh, toch wel? Ja, tuurlijk wel. Ik kijk wel jouw programma ook wel. Dus het is wel geinig altijd. Oh, nou, bedankt. Ja, je komt van allerlei soorten mensen, dus ja. Dat is wel leuk juist. Alle smaken, alle kleuren? Ja, leuk. Ja, nou, leuk. We dachten, daar zal vast wel een kleurrijk type bij horen. Ja, ben jij bij mijn atelier geweest of ben je hier gewoon gekomen? Nee, wij komen altijd bij toeval, hè. Oké. En wij reden hier door de straat. En eigenlijk zag ik als eerste de paal staan. Ja. En ik dacht nog van een afstand, toen ik deze zag, het palet, dacht ik van daar zitten allemaal penseeltjes in. Maar het zijn spijkers. Ja, stekeligheden heet die. Kijk. Stekeligheden. En ik laat ze bewust ook oud worden. Ze waren eerst heel mooi. Rode paal, warmte, liefde. Maar we hebben allemaal ons eigen kleurtje. Alles eigen karakter. En als we ouder worden, ja, dan blijven we toch af en toe stekelig. Maar we accepteren toch alles maar als het goed is met elkaar. Dat is goed. Iedereen mag zijn kleurtje en zijn dingetje hebben. Kijk. Dus. Ja, wij zeggen altijd, elk vogeltje zingt zoals die gebekt is. Ja. En u bent ook een heel tolerant mens. Zover binnen de normen, ja. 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 Wel leven en laten leven, maar wel binnen de normen. Dus ja. Wel een beetje gedragen. Dat wel een beetje. Ja, het is niet liefst voor elkaar. Precies. En een beetje geven en nemen. En ja, wel binnen de normen natuurlijk. Niet zomaar erop losleven, maar gewoon wel accepteren ook van elkaar. Dat is wel heel belangrijk. Bent u T of bent u J? Ik ben T. T. De T van? Tony in Amsterdam. In Limburg is Tony vaak vrouwelijk. Dus daar hebben we maar ton ervan gemaakt. Oh, ton. Maar geen ton, maar ton. Want in Amsterdam zeggen ze wel ton, waarom geen vat? Pardon? Ja, ja, nog eens. In Amsterdam zeggen ze geen ton, maar waarom vat? Ja, zoals in een vaatje bier. Ja. Limburgs bier. Ja, toch? Ja, wel lekker. Ik vind brand wel lekker. Gulp ja, dan moeten we ze allemaal noemen, hè? En Alfa en Lindeboom en Gulpener en dat bier wat met Amsterdam geassocieerd wordt, dat zullen we niet noemen. Nee. Veel Limburgs vinden dat geen bier namelijk. Ja, ik mag nou niks meer zeggen. Nee, je mag nou niks meer zeggen. Zo! Ja, dat hoort ook bij Schinveld, hè? Ja, dat viel me wel een beetje tegen, eerlijk gezegd. En uitstoten van... Wat zeggen ze in Amsterdam dan? Godskoleren? Klerenherrie. Ja. Ben je daaraan? Nee. Nooit? Nee, ook de lucht niet. Als het waait valt wel mee. Maar als het zomers een beetje windstil is, dan ruik je ook die kerosine. Dat is echt veel meer tegen, eerlijk gezegd. Over stekeligheden gesproken. Ja, dus ja, ik moet gaan slopen, denk ik. Nee, die staat hier perfect. En zeker nu we de uitleg erbij hebben gekregen. Ja, ik had eerst een andere ook in mijn vorige adres. Ik heb nog even in Brunsum gewoond. Daar heb ik 2 paaltjes met gaas en alles ook gedaan. En dat betekende van mijn arm zo en alle kleuren ook van... Hoi, hallo, kom maar. Hoi. Die betekende van, kom maar, je bent welkom iedereen, begrijp je? Dus jij bent... ik respecteer iedereen zijn mening. Je hebt wel iets Bourgondisch in je dan, zo van dat heb ik wel. Gastvrijheid en... Nou, ik heb wel zeggen een beetje Bourgondisch ben ook eten, drinken ook wel. Maar ook gastvrijheid wel. Mag ik je zeggen? Nee, je moet je zeggen. Was je aan het werk? Was je aan het schilderen? Ik ben mijn atelier aan het verhuizen van Heerlen hier naar Schinveld. Ik heb een anti-kraakpand vanuit Hok. En nu ga ik naar Schinveld, hier in de school, in de Jaarbekerstraat. Dus dat heb ik een lokaal gekregen, want het pand daar is opgezegd. Dus nu ga ik naar de Jaarbekerstraat. Dus, ja. Maar ik was een beetje aan het opruimen, maar je wil nooit weten wat ik nu aan het doen was.
Nou? Ik zet even nog Ajax terug te kijken van de week. Ja, dat mag ik hier niet hardop zeggen, denk ik. Maar... Jawel, want we hebben het dan, of je nou voor of tegen Ajax bent. Dat was een legendarische wedstrijd. Goeie wedstrijd. En het is ook best wel wispelturig, maar dit was wel goed. Dus, Oh. Ja. Oh, godsamme, je bent wel kleren. Wat ben jij kritisch dan? Vroeger ging ik er vaak heen. En dan was het sfeertje even anders dan nu. Maar het is... Nee, maar het blijft wel leuk. je zegt het was een goede wedstrijd, maar het was toch meer dan een goede wedstrijd? Ja, maar nou ook zondag maar weer bewijzen, hè? Tegen een ander team. Dat is het wispelturige van het jonge team. Is ook het leuke. Dus sport is dat leuk dat het nooit te voorspellen is. Maar het is ook altijd weer afwachten wat ze zondag doen. Ga je er nog wel eens heen? Nee, niet meer. Niet? Nee, niet meer. De laatste keer ben ik... met mijn buur geweest, die zijn echt voor Roda. Ja? Dan ben ik bij Roda Ajax geweest, maar dat is ook al 2-3 jaar terug. Met de buren? Met de buren, ja. Dus zij waren voor Roda en jij was voor Ajax? Ja, In welk vak zaten jullie dan? Ik zat tussen de Rode supporters. Godsamme. Ja. En je leeft nog steeds? En nog steeds, hè? Hun ook nog. Ja, wat was de uitslag ook alweer? Toen won Ajax op gemak, maar dit jaar heeft Roda het goed gedaan. Maar Roda doet het meestal goed tegen betere teams. Dus... Ja, die hebben dan ook even net een zetje nodig, hè? Precies. Ja, dat blijft doorgaan, hoor. Jezus mina. Dat blijft Gaat dat nou de hele dag zo? Met vlagen. Soms om de 5 minuten en soms een uur niet. En dat is ook per dag afhankelijk. Ja, ze hadden Maar deze maakt al minder herrie, die heeft nieuwe motoren. Dus, of het is een ander vliegtuig, maar die met die schotels die maken echt geweldig herrie. Oh, daar zat geen schotel op? Nee, deze niet. Volgens mij niet. Ik moet mijn bril opzetten, begrijp je? Nee. Is zonder schotel, is met een broodje dan. Ja. Maar heb je werk van jou hier in huis? Ik heb wel wat werk, maar niet echt mijn beste werk. Mag ik iets zien? Want ik ben dan eigenlijk wel benieuwd. Want de kunst zegt ook altijd iets over de kunstenaar, natuurlijk. Nou, dat zegt deze schilderij niet. Niet? Nee, zal ik er de radio even uitzetten? Dit is namelijk niet mijn stijl. Oh, het is 02. Ja, dit is niet mijn stijl. Mijn vrouwtje is een beetje behoorlijk ziek. En dus ik kan niet heel vaak naar het atelier gaan. En daar schilder ik met olieverf. Je ziet het zo rommel. Sorry. Nee, dat niet joh. En daar schilder ik met olieverf. En dat kan ik hier thuis niet doen. Dan doe ik een beetje met acryl hier. Een beetje dat en dat. Dus... Ja, het is niet representatief voor wat ik maak. Nee, het is wel een wereld van verschil, hè? Ik ben meer van het, toch abstract en... Dus dat is, zegt meer over jou dan dat? Ja, ik mag geen reclame maken, maar ik zou bijna zeggen, je moet nou de website even kijken. Maar weet het, ik geef ook les, en cursisten, dat is heel leuk. Ook hier uit de omgeving, uit Schinveld, Brunsum, Heerlen. Schilder je alleen? We doen ook keramiek. De beeldjes daar, die hebben mijn vrouw gemaakt. Dus, Oh, die is ook kunstenaar? Ja. Dus. Is de kunst dan ook de bindende factor geweest tussen jullie? Ja. Dat is de reden waarom ik ook naar Limburg gekomen. Zij is Limburgse? Zij is van Roermond. Ah. Indonesisch, ouders, maar van Roermond. Waar staat die J dan voor? Joan. Ja, maar vergeet, Indisch, maar ze heet achternaam Jansen. Joan Jansen. Ja. Dat is wel een grappige combi. Dat zou je Amsterdammer denken, hè? Ja. Jansen, ja. Nee, dus. Maar waar hebben jullie elkaar dan ontmoet? Was het een expositie? Of Joan had de academie gedaan en ze wilde wat abstract leren schilderen. En toen woonde ik, zoals hier in Limburg zeggen, nog daarboven. En dan gaf ik workshops en daar heeft zij dan bij mij workshops gevolgd. Dus, en zij was alleen en ik was alleen. Dat heb je er. Dus ik doe hem even uit. Oh, dat was ze? Dat was er, ja. Nou, dat is iets heel raar dat ik hem uit doe. Ja, doet hij dus eerst in mijn leven. Ik krijg een pijl in mijn nek. Waar is zij nu dan? Precies even boodschapjes doen. Ze is er heel even uit nu. Dus het is wel even goed voor haar. Ja, maar ze is niet zo lekker. Nee, ze is best wel ziek, ja. Ze is een hele zeldzame ziek. Heb ze. PBC, zeg je niks, denk ik. Primaire biliaire cirrose.
auto-immuunziekte die er lever aantast. Best wel heftig. Dus dat is niet te stoppen, nee. Nee, dat is, ze proberen het nu af te remmen, maar het is niet te stoppen. Het is best wel heftig. Dus ook best wel emotioneel wel, laat ik zo zeggen. Ja, wat is dan... Zonder lever kun je toch niet? Nee, ze krijgt er medicijnen voor en dan hopen we dat we dat af kunnen remmen. Maar vorige keren was het niet zo geweldig gegaan. Aangeslagen? Nee, niet. En nu zijn we bij een second opinion gaan doen. En we hebben hele goede artsen nu in Heerlen, een vrouwelijke arts. En die heeft toch weer wat andere medicijnen voorgeschreven. En wat... je hebt PVC-olie, dat schijnt ook goed voor je leven te zijn. En nou hopen dat dat gaat afremmen. Dus, daarom zeg ik ga nog 1 keer verhuizen met het atelier. En dan vind ik het wel genoeg. Dan ga ik andere dingen lekker in de natuur schilderen of zo. Dat vind ik ook heel leuk, doe ik ook wel eens in de natuur. Dus ga een positieve draai. En dan rolt daar zoiets uit? Nou, daarom is het niet mijn ding, dat is te veel toeval. Ik ben meer van echt mijn energie en zo erin gooien, expressief. Maar ik maak ook wel landschappen, maar dan ook expressief. Als ik landschapjes maak, maak ik ze in de stijl van Gogh, maar ook meer mijn eigen ding erin. Dat ik zo zeggen. Maar als mensen gaan googlen op jouw naam, komen ze op de... Komen ze erop. En dan zien ze de ware Ton? Ja. De kunstenaar? Ja. Nou ja, ware Ton, die zien ze zoals ik... Nu? Ja. Alleen niet in een joggingbroek. Nou maar het mooie is, dat zeg ik steeds weer. En dan ben ik even in huis bezig. En dan komen de mensen aan de deur en ik ga even een kopje koffie drinken. Ik zeg, ja, sorry, maar het lijkt nou of ik altijd hierin loop. Toeval. Ja. En de liefde heeft jou uiteindelijk in Schinveld gebracht. Maar je kunt een Amsterdammer uit Amsterdam halen, maar je haalt Amsterdam nooit uit Amsterdam. Dat blijkt wel weer, hè? Nee. En in mijn atelier heb ik een Amsterdammetje staan. Dus, kijk. En die komt nog vandaan bij het oude Ajax-stadion, bij de Meer. Dus ik heb best wel vroeger veel werk ook gedaan voor hun. En toen mocht ik dat Amsterdammetje daar vandaan meenemen toen ze gingen opruimen daar. Je hebt werk gedaan voor... Ja, ik heb vroeger 7 drukken gedaan voor Ajax. En echt waar? Ja, maar het is niet zo belangrijk. In Amsterdam had ik mijn bedrijf eerst.